De nazaten van de slaafgemaakten moeten leren uit de fouten die de voorouders hebben gemaakt. Zij moeten proberen te vergeven, maar niet vergeten. Want dat zal hen leren een eenheid te vormen. Wij brengen u enkele maals passieboodschappen van diverse personen uit de samenleving. Ko u tek leri fu den di frenti sani di befen presi na ini na bifo. En taki u le, uno teki soso apisipeng, ma ku teki de talenti isa den bigisma fu wilip na baka, fu cha disi e ontwekel disi komuro fara. Ade prespari taki e fu prakseri ufe membre ating fu mas pasi, da usabi taki bun furu bepe sana fesi, ma ko uno tan denki e tan prakseri fu de sani di psa, ma ku tek leri fu ala de sani di befen presi na bifo, en ku spa anu makan. Make you one mooi something voor Lipna Bakagi de Prasun Fuvi. Dus vraag het alle jongeren, ik zeg maar vraag het als je het niet beter weet. En den bigis mataki, no frede yusrefi. Leer sabi yusrefi. Leer sabi peyuk mopo, leer sabi sumanayu. Da yusrefo shitaki. Adenayu. Als je het niet beter weet, vraag het. Maar leer sabi sumana yusrefi. Want niemand kan zeggen, ik weet het niet te doen. Mijn boodschap voor de jongeren is dat we onze cultuur hoog moeten houden. Onze voorouders zijn dood gegaan en niet op rustige manieren, op zachte manieren. Ze zijn verschrikkelijk mishandeld, getortured. Om ons cultuur hoog te houden. Dus mijn boodschap is om je cultuur niet op de eerste plaats te zetten. Want als je christen bent zoals ik, komt God op de eerste plaats. Maar je moet niet vergeten van waar je komt. Respect hebben voor je cultuur. Mi oro takso, mina anesi wiri, efi termina fa, isayere in beretori. En dat slaat hierop. Als je ouderen respecteert, zal je alle geheimen van de familie kennen. Abos kopu sami wanji a jaar disi en anaf ter fa jaar disi a kan go te ala ting. Tak mek wi krioro sma lek fa wet taki wi blaka bubasma. Unsa den bijisma fun kong horun srefi. Aple speci jun srefi. Verstamun srefi. Ef wan sana nof yu. No fet go. No fet do a trawa wan sani. Fi kan doro sosei. Kwet kweti. Laten we leren om elkaar te accepteren en te respecteren en in elkaars waarde te laten. Omgaan met elkaars talenten. Weten dat niet één persoon alles kan. Samen kunnen het wel tot een mooi geheel maken. Mek sranang de giwala mala. Mek un verstaan leri bribi. Sabi dati sranang kondre na wikondre. Bevrijde mensen kunnen pas gelukkig zijn. Als ze bevrijd zijn, toch? En het geldt voor alle bevolkingsgroepen. Daarom geloof ik in Opromtje Jari. En dan mogen je zwakke ketens zijn. En als het zwakke keten is, we gaan nog steeds uit van die ketenbenadering, dan moeten we die zwakke keten gaan versterken. Alle zwakke momenten van de samenleving moeten versterkt worden, zodat we gelijkwaardig samen in eenheid en in gesloten gelederen onszelf kunnen gaan ontwikkelen en van dit land een prachtig land maken. We laten ons inspireren door elkaar, naar elkaar te kijken en elkaar te leren. ATV wens de gehele Surinaamse samenleving was sweet mas passie day, met de herdenking van 160 jaar afschaffing van de slavernij.